Er waren nu op deze verkiezingsdag ik nog een aantal buien en buikjes actief. Maar de meest actieve buien, de meest stevige buien, waren letter vannacht van de morgen petit, maar zelfs tonger en op plakken 10 mm aan wetter. Wel, joen en vannacht op een nijbuien. Ik denk vanaf het begin van joen of krijgt even wat letter. En dan binnen het pittige buien, stadig om kan ze op tonger, dan kan ze op windstippen en soms ook flink wat wetter. De temperaturen zijn zo'n 9 graden, op de eiland zijn 11 graden en we hebben nog een paar opklaringsziek. De wind gaat naar het noorden en het noordwesten, krachtig in het kustgebied, krijgt 5 en 6. En dan morgen. Ja, het ligt een droge dag te worden. Maar een temperatuur om bij de 17 graden is dat natuurlijk wat aan de koele kant van deze tijd van het jaar. Maar het droge waar wil ik wat. En vierdens, de zinnen er regelmatig bij. Ja, de wind die komt uit het noorden en het noordwesten, maar matig krijgt 3 en 4. We zeggen vooruit naar een vreed maar betiden rein en bewolkt waar, een beroende loft. Ja, dan is het zo'n 18 graden. Op sneeuw niks zo'n 18 graden. Eerst nog een buiken, maar in de midden droegen waar, in de jontieten droegen waar. Dus iedereen die wat plant heeft van boeten, het lijkt het sneeuw te midden en sneeuw te doen, gewoon droog te blijven. En dan snijden, dan komen we al richting dat naaisimmer waar. De zinnen erbij, jochentje, misschien op plakken wel 20 graden. En de schuchter verhoudt er heel oors uit. Nou ja, naaissimmers. En dat zet begint takemiek even terug. We met de morgen, maar weer even in het waarsje.